Welkom iedereen bij Kingdom Hearts Trilogy Versus. Ja, het duurde even, maar we zijn eindelijk weer Mickey Mouse. Tijd voor Mickey om dood te gaan. Disney. Oh nee, wacht even, dat is een remind. Ja. En nu is het weer Riku tegen de Tide of Dark Tower. En dan krijg je zometeen, superleuk, Dark Aqua. Hartstikke gezellig. Ik denk dat Dark Aqua is oprecht een van de moeilijkste fights in de game. Dus ik hoop dat het een beetje goed gaat. We zullen zien. Ondertussen zie ik Dark Aqua in deze fight. En volgens mij kan je haar niet eens raken, dus... Nee, Dark Aqua in het eerste deel van de fight is inderdaad alleen maar damage tegen jou doen. Precies, irritatie. En voor de rest doet ze niks. Klopt. Hoppakee. De beste reaction comment in de game. Sora. Ja. Press triangle to Sora. Maar, die reaction command is bewijs voor de sleeping realm theory, hè? Dat, Ja, precies. Want, wat is het? Hij quickstept. Dus, je bent in de sleeping realm. Mm-hmm. Kan niet anders. En finish van de Mirage Staff. Zo geinig. Zo vroeg de Keyblade, maar het is echt broken. Ja, nee, het is... Op zich zijn alle Keyblades in deze game best goed, gelukkig. Maar het is... Ja. Die is inderdaad wel echt heel broken. Maar goed, in Kingdom Hearts is het al heel gauw. Op het moment dat iets damage doet gebaseerd op je magic stat, is het heel snel broken. Ik bedoel, probleem heb je ook. Of nou, probleem. Hetzelfde heb je ook met Reflect in Kingdom Hearts 2. Mm-hmm. En klaar. Dark Aqua? Ja. Oh, netjes. Fundaga, Eve erin, Fundaga, Eve erin, Fundaga. Dat werkt. Nou ja, het haalt wel meteen die klonen weg, dus dat scheelt. Ja, precies. Wat zeg jij, de Nano Gear of de Wheel of Fate als damage keyblade? Maakt niet zo heel veel verschil volgens mij. Nou, ik denk wel op Nano Gear. Want Nano Gear heeft een betere shotlock, hè? Dat je... Een betere vorm, dat je van die rare yo-yo's krijgt. Oh ja. Ik zie dat wel. Is, voor nu in principe is het gewoon om te wisselen. Favorite Deputy, alleen dan Reskin, toch? Ja. Hallo, Ventus. Hallo, Ventus. Word wakker! Dat is de Power of Waking, toch? Word wakker! En dan alvast een oefening tegenover onze grote vriend Van Nitas. Ach, jammer dat Sully er niet bij is. Ja. Sully is super effective tegen Vanitas types.
Even een point blank virage en vernietigen zijn gezicht beter. Oh. Of je vraagt Donald. Eerste def van vandaag. Eerste def van vandaag. Noem goed. Oh, en de. Ja, Aqua dan ben je niet gewend om. Ben je niet gewend om met Aqua te spelen? Ik mis Sora meteen. Ja, Aqua is iets trager dan, dan Sora en Riku. Iets trager, iets minder defensive. Wel betere magic, maar ja. Ja, iets lager defense staat inderdaad. Maar de haar reflect blok is ook zwaar overpowered op zich. Als blok zijnde. Ja. Werkt net niet zoals... dat is niet wat ik wilde doen. Nee, natuurlijk niet. Want dan was ik gewoon aan het kijken van oké, hoe werkt die blok, maar... Ah, zo dus. Hetzelfde als hoe de blok werkt in Bird by Sleep. Ja, dat dus. Maar ja. Dat doe je hier niet. Dat is een beetje het hele ding. Tegen Vanillus is blokken op zich handig. Ja. Het is een van de weinige fights waar guard in plaats van dodge roll. Nou, toegeef ik me meer een deel aan dodge rollen nu dus. Maar ja, hij is ook meer iedere keer naar onder de grond aan het kloten, dus ja. Daarom moet je hem blokken, want dan kan je hem staggeren in plaats van dat je hem alleen ontwijkt. Ja, ach. Ik heb hem nu klaar. Het is soms even wennen van oké, welke controls heb ik nu, dus... Dan is dat klaar, en dan is dat klaar, en dan kunnen we zo meteen naar de Keyblade Graveyard. Ja, dan kan je daar eerst drie keer doodgaan en een hele fucking sidequest gaan doen voordat je de echte finale kan gaan doen. Ja. Yep. Met de mooiste cutscene in Kingdom Hearts 3. Maar de Power of Waking had je iedere keer al bij je. Power of Waking had nooit uit Dream Drop Distance mogen komen. Nou, het had gerust gemogen. Maar dat het heel duidelijk moeten zijn in de regels. Van, wat doet het? Ja, nee, dat is nog steeds de vraag, wat doet het? Precies. En waarom is het een taboe? De Power of Waking zelf is geen taboe. Dus wat Sora ermee doet, is een taboe. Mensen terugbrengen van de dood. Ja. Tijdreizen. Ja, want de tijdreis van Xehanort mag wel, maar de tijdreis van ons mag niet. Dan met Xehanort, ze gaan de regels uit. Fuck off. Zoveel mensen traumatiseren, gigantisch veel levens verpesten en dat ze aan de regels houden. Er is een verschil tussen sympathiek zijn en aan regels volgen. Ja. Conclusie van het verhaal is gewoon een oude man met veel te veel tijd voor handen. Nou, als je kan tijd reizen, dan heb je net zoveel tijd als je nodig hebt. Ja. Yep, ik deed hetzelfde als jij net deed met de krabben. En dat is de verkeerde kant uit lopen. Zij toch. Is een route de andere kant uit? Is dat... Oh, dat is hier nog niet. Dat is zo meteen pas. Donald, hou je smoel. Hope we can find some ingredients here. Dankjewel, Donald. Ook heel mooi dat jij weer bijdraagt vandaag. Enige ingrediënten die ik wel vind, zijn dingen die al gekookt zijn. Nou, doe even wat virage op Donald en heb je Peking Eend. Zonder marinade lijkt me dat niet heel lekker.
En dat is een beetje afhankelijk welke marinade je wil hebben. Ja, dit is net wat ze om handen hebben, maar alles beter dan niets. Krap cocktailsaus. Succes. Op een eend? Op een eend. I don't know. Misschien kan het. Het kan wel, maar... kan het net zo goed niet. waar zijn de krabben? Goofy, jij zei iets over krabben op een dak. Ik zie helemaal niks. Zo. Dat is één. Oké, wat moet ik nou raken? Ah, de giant fuck me light, duidelijk. Ze dachten ook echt van, ja, die Gummibos in Kingdom Hearts 2, ja, die was heel erg leuk, laten we dat herhalen. Ja, oké, maar voor wat design gaan? Weer piratenschepen? Nee, gewoon random... random Death Stars. Ja, goed idee. Zo logisch weer. Ik heb die laatste Gummy Route niet zo goed in mijn hoofd zitten, maar volgens mij is het niet zo ongelooflijk hetzelfde als Kingdom Hearts 2, toch? Nee, het is compleet anders, maar ja. Ja, precies. Gewoon een beetje. Let me bitch. Het enige wat ik me herinner aan die laatste gummy routes is dat ik in mijn originele playthrough, en hier ook trouwens, nog steeds de standaard gummy ship had. Ja. Yeah. En de handling van de standaard gummy ship is super kut. En in die laatste gummy routes moest je een aantal best wel scherpe bochten nemen. En dat gaat met de Highwind gewoon niet. Oh, fijn dit. Ah, jongens. Ik had niet in de gaten dat je direct fights moest doen als je naar binnen gaat. Ja, nee, er zijn een aantal fights hier waar je niet omheen gaat komen. Nee, meer zo van, skip de scène dat wij Keyblade Graveyard ingaan en meteen Heartless fights. Oh, ja. Als je je verveelt, kan je dat ook... Dat had ik niet verwacht. Kan je ook een optionele gummy ship fight doen. Aan de onderkant van dat hele ding. Ja, is goed mee, ja. Het is een hele leuke gummy fight. Totaal niet frustrerend. Nee. Heel goed. Even maar wisselen naar double arrow guns, want ik moet even afstand houden van dingen. Als je ever after hebt en je gebruikt niet die after images. Dan kan die op zich ook wel, dan, ja. Dan is dat heel goed voor crowd management. Doet superveel damage in een directe radius om je heen. Weet je wat ook helpt met crowd management? Een gigantisch piratenschip. Yup. Alleen iets minder herhaaldelijk te doen. Ja, maar weer even af te. Ik heb bijna 300 krabben verzameld. Fucking hell. Doe je goed. Ja, jongens, krijg ik nog iets hierna of... Nope. Moet ik nog... Nee, Mountain Coaster eindelijk.
zo. Dan doen we maar een mooie finish nog aan het einde. Kijken dat we dan genoeg hebben. Vast wel. Of dat dit weer hetzelfde verhaal wordt als de Stone Titan. Dat ik te snel ben met mijn Mountain Coaster. Maar denk ik niet. Ja, toch wel. Er zijn toch nog wel wat enemies over. Dat is weer 3 seconden die ik heb gewonnen. Jee. Jee. Ja, daarvoor moet je het hebben, die 3 seconden. Ja, precies. Als je dat nog een keer 200 keer doet. Dan heb je 10 minuten. Kan je binnen 10 minuten me bijhouden? Ja, dat moet wel lukken. Oh. Ja? Denk ik wel. Zo snel kan je San Francisco doen? Als ik ongelooflijk RNG heb met Microbots fight. Who knows? Ja. Ja, ik heb weer dat Mountain Coaster. Dus zelfs als de Stone Titan in het begin van de game. We eindigen de game hoe we ook zijn begonnen. Jordi die niet snapt hoe Mountain Coaster werkt. Gewoon niet te veel, niet te vroeg finishen. Dat dus. Maar ik weet niet wanneer je zo vroeg kan finishen. Want je hebt geen mooie balk die je wel hebt met andere attracties. Nee, nou, ik zag hem tenminste niet. Volgens mij zit je wel toch linksboven. Dacht ik. Mm. Normaal niet wel, ja, maar ik zag hem niet. Even kijken, wat hebben we? Mm-hmm. En toen hadden we Glide. Heb je niet bijzonder veel aan, maar toch fijn om te hebben. Alhoewel, tegen sommige van de fights is het semi-handig. Toch even, in deze is hij zo underpowered, dan is het eigenlijk niet eens leuk meer. Ja. Het is voor teruggaan naar werelden waar je geweest bent, is het op zich best handig. En dat, daarvoor is het ideaal, maar anders. Maar dat geldt voor Kingdom Hearts 1 en 2 eigenlijk ook. Het is alleen, je hebt zoveel meer aerial combat options in Kingdom Hearts 3, dat het voor je combat niet heel veel verschil maakt. Nee, klopt. Nou, zijn we allemaal klaar, gaan we allemaal dood. Dat je in Remind 26 keer die scène hebt. Van, oh ja, we zijn weer terug, we zijn weer getimetraveld. Ook heel mooi, je skipt de eerste cutscene, je krijgt meteen een Zeta Flare cutscene. Je hebt in de basisgame zie je diezelfde cutscene ook. Ja, 2,5 keer. Klopt. Ik denk, het is alleen mij nog steeds niet duidelijk wie... Of ze nou in de gaten hebben gehad dat ze dood zijn gegaan, ja of nee? Nog een keer? Dat ze in de gaten hebben gehad dat ze dood zijn gegaan, ja of nee? Goeie vraag. Ik zou zeggen alleen Exos, Sora wel. Ja, maar Exos zegt wel van we failed in style, chief. Dus misschien Axel? Oké, als Axel het door heeft, dan heeft de rest het ook door. Zo jammer dat Axel... Kijk, Axel is nog steeds wel goed, maar ik mis wel Chain of Memories Axel. Ik ken hem als 3 Axel is niet helemaal... Axel, nee. Qua karakter. Dat is... Ik weet niet, hij is net iets te self-aware of zo. Ja. Hij is ook geen Deadpool, hè, die het ook nog een beetje kan... Nee, daarvoor hebben we de Master of Masters. Ja, precies. Dus zo self-aware met this is insane amount to get memorized. En dan vervolgens in de Keyblade Graveyard. I've got loads of people rooting for me. Like, 1 van die 2 grappen, oké. Maar allebei, bit much. Dat is. Inderdaad, je bent Axel, geen Deadpool.
niet de Master of Masters. Ergens hoop ik nog steeds, ik weet dat het niet gaat gebeuren, maar ergens hoop ik nog steeds dat de Master of Masters zijn hoed op een gegeven moment terug doet. En dat het Deadpool is. Ja, een hele leuke vind ik gewoon van, ja, hij doet zijn hoed af en het is gewoon een gigantische zon. Ja, hij is nooit. Ik zou het heel leuk vinden als het Deadpool is. Het gaat niet gebeuren. Lloyd lijkt de meest realistische optie op dit moment. Ik hoop nog steeds dat het Sora is, maar... Ja, maar dat op iedereen gewoon puur vanwege de fuck-off redenen. Van, ah ja, ja nee, ze vecht iedere keer tegen oudere Sora. Ja, en ze maken nu al zo lang een punt van wie hij is en... In Remind ook die scène waar hij zegt, my name is, blablabla. Als je nu een totaal nieuw personage is, dan... Ja, dan valt het toch een beetje dood, zeg maar. Nu moet het wel iemand zijn met enige vorm van significantie. My name is Tarzan. Oh. Ja, okay. Disney heeft de rechten niet meer voor Tarzan, dat is alleen een probleem. Daarom ook. Puur van, ja, de rechter. Het is niet die Tarzan, het is andere Tarzan. Oké. Precies. Uiteindelijk, weet je, zolang dat ze er iets tofs van kunnen maken, vind ik dit prima. Ik had ook nooit verwacht dat ik het prima zou vinden dat Zigbar Lushu blijkt te zijn, maar... Ja, maar dat vond ik op zich nog altijd wel goed, want Zigbar was er altijd. Ja, oké, maar dat bedenk je pas nadat je zoiets hebt van, oh, hij is Lucio. Hij was altijd wel al een beetje sus, maar vrij weinig mensen hadden dat voor de reveal al, dat gevoel. Achteraf klopt het. En het kan prima zijn dat er op zo'nzelfde manier nog een karakter is die achteraf wel kloppend voelt. Op zich, Demix is daar een redelijk kandidaat voor. Ja, want Demix doet niks. Dat is het hele ding van Demix. Ja, precies. En hij is enige... Hij wil niks doen en vindt alles prima. Ja? Wat zei je? dat is het. Hij vindt alles prima. Het is allemaal goed. En, succes ermee. Daarbij komt ook dat Demix en Lux, dat zijn de enige twee organization members waarvan we nog niet weten wat er zo speciaal aan hun is. En... Ja. Luxor is waarschijnlijk iemand uit Quadratum. Mm-hmm. Wat is er zo bijzonder aan Demix? Hij kan heel goed gitaar spelen. Ja, dat wel. Zonder twijfel. Dus, ik weet niet. Demix zou ik ook nog wel kunnen zien. Maar goed. Wie weet is het fucking Kairi's oma. Geen idee. Nee, het is gewoon Sora's moeder. Die heeft zo lang gewacht op het eten dat ze zag van, weet je wat? Ah, tuurlijk. Ik kom maar op eten, dus... Ja, ik reis terug in de tijd. Ik zorg ervoor... en zet alle events in motion die ervoor zorgen dat hij zijn eten mist. Precies. Dat is de motivatie van de Master of Masters. Ervoor zorgen dat Sora zijn eten mist. Maar wacht even, nee, dat is een rare motivatie als zijn moeder zijnde. Nou, dat hij uiteindelijk wel, dat hij gewoon kan waarderen van, oh ja, het eten is gemaakt. Ah ja, dat is het. Het is wel gewoon wat erkenning. Dat is wat de Master of Masters wil. Erkenning van de kookkunsten. Ja. Dat, nee. En daarom is ook de afkorting mom. Alles valt op zijn plek? Ja, alles valt op zijn plek. We hebben de code gekraakt. Master of Masters is Sora's moeder. Ja. Ja. Nou, dan gaan we beginnen aan de 7 fights tegen de Leech. Hartstikke leuk. Hartstikke gezellig. Ik ben bijna klaar met de Phantom boats, dinges, ships, whatever. Dat zeg ik, maar ik ben ook bijna dood. Phantom boat. Oh, jij bent... Je had al de krab al klaar, nu moet je... Naar de krakenfight. Ja. Ja, met die bootfights. Nee, ah, fuck! Mm-hmm. Net?
Ja, net niet. Ik was van 90% van de fight vergeten dat je een block button hebt in de combat. Ship combat. Op zich niet heel handig. Mm-hmm. Nope. Een heel deel van het feit dat ik dood ga is omdat ik underleveled ben. Dit was gewoon ik die dom aan het doen was. Ja. Dat moet je ook niet doen, hè? Nope. Nou, en nu 7 keer de Lich verslaan. Hartstikke leuk. Oh, Lich is alleen maar een probleem bij de laatste in San Francisco. Verder valt hij maar best wel mee. Van wat ik me kan herinneren, maar... Nou, hup. 1, 2, 3. Mesh. Dat is niet netjes. Ik wil jou meshen, jij mag mij niet meshen. Dat is niet... Dat is nog niet de bedoeling. Dat is niet eerlijk, hè? Ik bedoel, er is maar één persoon hier die mag meshen en dat is de speler. Precies. Nou, dat was Lich 1. Ja, precies. Exact dat dus, inderdaad. De eerste paar Liches zijn niet zo'n probleem. De laatste... Ook niet echt eigenlijk. Nee, denk het ook niet. Dus ik versta de liedjes en dan is denk ik voor mij de part klaar. Ja, dat is... En dan kun je in de tussentijd Davy Jones en de Kraken doen. En dan nog San Francisco en dan... misschien nog Dark. En dan kan jij naar de Keyblade Graveyard. Ja, Keyblade Graveyard. Dat... Waarschijnlijk ben ik bij de... Totaal niet rip-off van de Thousand Harders Battle tegen de tijd dat jij bij Xehanort bent. Op dit tempo. Mogelijk. Ja, en ik denk dat voornamelijk echt bij jou het zit dat jij gewoon een paar keer door bent gegaan. Ik ben een paar keer door, ja. Het feit dat ik, nogmaals, ik ben nu level 25 en dat is voor dit punt in de game... Niet een beetje laag, maar gewoon echt heel erg laag. Ja. Mm-hmm. Dat is het grootste probleem, is het feit dat ik gewoon te laag ben in mijn level. Yep. De game gaat ervan uit dat je hier like mid level 30 bent. Dus ik ben ongeveer 10 levels onderleveld, geloof ik. Mm-hmm. Ja, want jij hebt wel genoeg items, toch? Genoeg potions, die crap. Ja, maar dan heb je in ship combat heb je daar niet zoveel aan. Ja, true. True. Let's try another portal. Aim for the ones wrapped in shadows. Nou, waarschijnlijk nu klaar. Wat is de shotlock van Ever After toch hartstikke fijn. Ja. En ook zo fijn dat ze mooi een save point geven in iedere fight. Zo van, oké, okay. Shotlock, oké, okay. Klaar, shotlock, klaar, shotlock, klaar. Ja, dat maakt het nog makkelijker. Zeg voor die Lich fight. Ja, dat stelt niks voor. Het zijn praktisch cutscenes met button inputs. Dat dus, ja. Let's try another point. Aim for the ones wrapped in shadows. Hup. En dat is volgens mij fight nummer 5. Dus ik ben al bijna doorheen. Bij jou? Ben je door de Phantom Ships heen? Ik doe mijn best. Oké. Okay. Ik ben een beetje aan het farmen voor
voor die special moves, zoals Tidal Wave en zo. Exact, Tidal Wave. Ja. Dat is wat ik nodig heb. Dus meteen 3 AP bars weg. Ja, dat is nee. Dan, hè. Hij respawnt schepen. Bedoel je dat? Nee, hij teleport net weg op het moment dat ik Tidal Wave doe. Ja. Ja, daar had ik ook last van. Maar met dingen zoals Wind Chaser en zo valt het nog wel mee, want dat duurt langer. Maar Tidal Wave, als je het eenmaal mist, dat is de meeste damage die je kan doen. Als het eenmaal mist, dan mist het. Ja. Welkom bij Open Deuren. Nou, oké, maar bij de meeste dingen die je hebt, zoals die Wind Chaser en die andere, wat is het, Barrage nog wat. Die duren like 10 seconden. Dus als je die mist, dan kan je nog bijsturen. Tidal Wave is gewoon... Ja. Tidal Wave. Oké. Gewonnen. Nice. Wil je dan de kraken direct achteraan doen? Of zeg je fuck it, joh, die kill de laatste lich en dan is de part klaar? Kill die laatste lich, want die kraken die gaat veel te lang duren anders. Oké. Okay. Ik kan ondertussen wel even een cupcoin halen. Dat lijkt me inderdaad een hele goeie. Ook dat is de reden dat ik een aantal keer dood ben gegaan. Of dat het zo lang duurde. En dat was de laatste lich. Mooi zo. Net mijn laatste shotlock gemist. Dus weet je wat? Fuck it. Vandaga. Prima toch? Oké. Okay. Nou, jij je koppelcoin. En dan zou ik zeggen, mensen, bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Laters.